dank daarom de referent en de decaan met andersom. Die bijdrage leveren voor de spelen en deze klassenverdieping. Het is een feest geweest om jou te begrijpen. Ik ben ontzettend blij dat het gelukt is om zo 4 jaar te komen. Dat is een geweldige wedstrijd. Ik wil ook graag vanaf deze plaats ook je ouders, je schoonouders, je zusje natuurlijk en Arie ook van harte feliciteren. Zij vormen het dreamteam van de lach. Het wordt tijd voor de borrel. In de sombere buik wilde je je weg in de stelling stappen. Ik ben blij dat je dat goed gedaan hebt, want je hebt vandaag weer eens geluk gehad. Ik besluit een lofrede daarover in mijn versie van die stelling. Sommige zondagskinderen promoveren op donderdag in het academie. Heel goed.